Ja, hier in Westendorf is al wel weer een jaar of 4 geleden, denk ik. En wij zouden eigenlijk een toertje doen hier in Oostenrijk. En dat ging eigenlijk wegens omstandigheden niet door. Maar we hadden de week vrijgepland, dus we hebben gezegd we gaan zelf lekker een paar dagen en we zoeken de gezelligheid op. En ik ga eens een keer genieten van mijn collega's. Ja. Dat is ook fantastisch, want carnaval is natuurlijk een gekkenhuis geweest. Wij hadden alles bij elkaar 29 dingen staan, dus het was echt mega druk. En ik ben ook blij dat ik het allemaal overleefd heb. Super gezellige tijd gehad, maar het hakte wel even in. Het zijn natuurlijk hele korte nachtjes, het is heel zwaar voor je stem ook. Ik heb na de tijd ook echt een week plat gelegen. Maar ja, weet je, ik ben er heel blij mee, heel trots op en nu even lekker een paar dagen niks. Ook wel een keer lekker. Het is gewoon genieten en ik doe dit werk nou inmiddels bijna 19 jaar. En het is met pieken en dalen. En tuurlijk, Liever te dik in de kist is echt een mega hit. Super blij mee, super trots op. Maar weet je, ook de komende jaren willen we gewoon weer verder. En er staan weer leuke dingen op stapel. We gaan heel voorzichtig met een nieuw album aan de gang. April komt er een nieuwe single uit. En volgend jaar zit ik 20 jaar in het vak. En dan gaan we weer een heel mooi concert doen, dus dat kan ik alvast vertellen. We moeten nog een datum prikken en een locatie gaan bepalen. Maar het zijn allemaal dingen waar je toch een jaar lang achter de schermen heel druk mee bent. Nou weet je, René en ik treden natuurlijk samen op. We treden apart van elkaar op. En we hebben het er wel over gehad van, joh, gaan we samen nog iets doen? Want er wordt heel veel gevraagd. We hadden een liedje gemaakt, maar die hebben we aan Rob Ronalds gedaan voor de carnaval. We hebben eigenlijk gezegd van, joh, weet je, we gaan ons niet als duo neerzetten, we gaan wel liedjes schrijven. En we willen nog wel een keer iets gaan doen, misschien in de vorm van in het theater. Een soort combinatie maken van stand-up comedian met zang, theater, een beetje een hele mooie mix. Daar hebben we het over gehad. Of dat er van gaat komen, weet ik niet, maar het lijkt me wel heel leuk om te doen.